Monique Verschuren pakt meteen de koppositie in de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. Er komt wel een groepje achteraan, met daarin Simone Cornelissen op de tweede positie. En die twee groepjes vinden aansluiting bij elkaar na ongeveer 3 kilometer. Monique Verschuren is dus de favoriete. Van Simone Cornelissen weten we niet precies wat ze kan. Dit is haar eerste marathon vandaag. Die Cornelissen uit Oost-Soeburg, die heeft wel een bijzonder verhaal. In 2023 was ze ernstig ziek. Er werd bij haar schildklierkanker geconstateerd. Ze lag zelfs even op het randje van de dood. Maar ze is er weer helemaal bovenop gekomen. En loopt dus hier gewoon vooraan in de wedstrijd. Maar dan moet ze toch een gaatje laten vallen. Er is geen tempoversnelling geweest. Ze moet gewoon even passen rond het 5 kilometer punt. En dus ligt Monique Verschuren alleen op kop al vroeg in de wedstrijd. Het is warm, dus moet je goed drinken. Monique Verschuren wordt overal verzorgd op de route. En zit lekker in een groepje van 6 mannen. Leonie Ton is dan opgeschoven naar de tweede plaats. Zij heeft Simone Cornelissen ingehaald. En die ligt dus nou derde. En dat is helemaal niet zo vreemd. Het is dus haar eerste marathon. Het is wennen. Het is uitproberen hoe je het doet met deze hitte. En zij gaat gestaag door. Dan lopen we langs de Axelse Kreek. De marathon van Zeeuws-Vlaanderen afficheert zich als natuurmarathon. En we krijgen echt mooie plekjes te zien in dit deel van de provincie. Leonie Ton ligt dan nog steeds tweede. Krijgt veel aanmoedigingen hier in Axel nog steeds. 2,5 minuut. Ja. Oei. Dat valt nog mee. Leonie Ton is helemaal niet bezig met de tijd. Die vindt het al mooi dat ze zo voor in de wedstrijd loopt. En dan is dit een nieuwe nummer 3. Renate van Huffel uit Sint-Jan-Steen. En dan zijn we terug bij de kop van de wedstrijd. Monique Verschuren komt hier de liniedijk af. En ze heeft nog steeds een prima tempo te pakken. Voelt geen centje pijn. En Leonie Ton ligt op dat moment al zo'n 6 minuten achter op haar. En waar loopt de tweede dame? Waar loopt de tweede dame? Leonie of andere? Leonie. Ah, leuk. Monique Verschuren en Leonie Ton kunnen erg goed met elkaar opschieten. Komen elkaar vaak tegen bij wedstrijden. 3 weken geleden nog bij de halve marathon van Axel. En toen was het verschil ook best groot. Nee, ik wil tijd weten alsjeblieft. Nou, met die tijd zit het dus wel goed. Het verschil wordt eigenlijk alleen maar groter. En dat ziet ook Jan de Wilde, haar coach. En dan zitten we bijna in Hulst. We lopen hier op de vestingwallen. We zitten in de laatste 2 kilometer van de wedstrijd. Je kan de basiliek al zien, maar je moet nog helemaal om het centrum heen. En dan langs de molen van Hulst. En de finishstraat in. Monique Verschuren heeft nog nooit een marathon gewonnen, maar vandaag is het dan eindelijk zover. 3 keer tweede in de kustmarathon. En nu wint ze de marathon van Zeeuws-Vlaanderen. En ze wordt hier gefeliciteerd door organisator Arnold Boonman. En daar is de nummer 2, Leonie Ton, op 8 minuten. En dan vinden ook de loopvriendinnen elkaar naar de finish. Ik denk het wel. En dan is wachten op de nummer 3. Dat is Chloe de Wind. Vorig jaar werd ze 4e en nu haalt ze het podium.